Vrijwilligers worden hield iets wichtiger voor musea. Mirjam Pracht van de Friese Museumfederatie leidt uit waarom. Vrijwilligers zijn altijd al nodig. En musea kunnen, en sowieso het erfgoed kan niet zonder vrijwilligers. Maar ze zijn echt ook wel essentieel om het verhaal goed te vertellen. En ook eigenlijk gewoon de stabiliteit van de musea. We hebben een heel aantal taken, dat kunnen we niet zonder vrijwilligers uitvoeren. En ik denk dat we dat niet eens willen, want het is gewoon ook heel fijn voor je team om een groep vrijwilligers om je heen te hebben. Een goed voorbeeld van een museum die haar vrijwilligers beloekt en weer te behouden is de Spitgate op de Harkema. Dat gaat eigenlijk vanzelf. Mensen die altijd hier al bezig zijn, die binnen heel graag weer onder de slag. En dat gaat eigenlijk vanzelf. En die vinden het geweldig. En die had je naar de zin. Die zoeken eruit uit om hier weer te komen. Dus en er is een grote saamhorigheid hier. Nou, je wordt ook heel protediën van, men kan er helpen. Als de ene net wie de oren wordt. Dus een stuk kennis overdracht is hier ik. Hè. En men helpt elkaar. Wie stoert het net? Nou, dan kom ik even en dan help ik die even. Dus dat is gewoon, dat is heel gewoon. Men heeft je wel, dan komen mensen om aan. Van nou, wel iets net, nou dan shoppen we er even naar. En dat is wel heel mooi is dat. Want daardoor gaat het ook zo goed. Er zullen altijd wel verbeterpunten blijven natuurlijk. En we willen natuurlijk weer een hele prachtige horeca gebeuren hebben. En het zou wel mooi zijn dat er nog weer wat ondersteuning bij komt. Het is altijd welkom. Dan worden de taken lichter. De aanroende coronatijd hies voor de vrijwilligers voor en nadeel. Het is wel zo dat in coronatijd een aantal vrijwilligers niet meer durfden te komen. Kwetsbare gezondheid of kwetsbare gezondheid van de mensen om hen heen. Of dat ze zeggen, ik wil liever de fotocollectie rustig in het depot doen dan achter de balie. Dat is wel zo. En ook wat ik dan vind, hele positieve ontwikkeling. Juist die kennis. Want ik noem heel veel vrijwilligers zijn eigenlijk wandelende encyclopedieën. Over hun gegevens, over het verhaal van de eigen omgeving. Maar dat kan ook met de tablet vanaf de bank. Die encyclopedie op de bank met zijn tablet, die kan heel goed de duiding van voorwerpen. Waarom is die zeis nou belangrijk? Want die heeft door Bourjan gebruikt. Om vrijwilligers weer rond te krijgen wil de Museumfederatie nog meer inzetten op kennis. Je kan met elkaar werken en goed voorbereiden. Ja, wij werken met elkaar interprovinciaal, zodat we dat nationaal kunnen uitrollen.